Feyenoord onder 19 gaat op bezoek bij koploper AZ. De ploeg uit Alkmaar verspeelde nog geen enkel punt en staat dus stijf bovenaan. Het eerste gevaar komt van Feyenoord. Sterker nog, het is een strafschop van Feyenoord als Nouval Banis naar de grond wordt gewerkt. En de spits gaat zelf achter de bal staan. En dan is het 0 tegen 1. Nouval Banis die de score opent voor Feyenoord. Dan even later. Aanval via de rechterkant van het veld van Feyenoord. Komt die bal bij Denzel Hall. Hall die lepelt voor. Komt die bal bij Splinter de Mooi. En die haalt in één keer uit voor de 0 tegen 2. En Feyenoord kent een vliegende start in Alkmaar. Bal lang onderweg. Kan weer worden onderschept door Feyenoord. Dat maar blijft komen. En weer een aanval over de rechterkant van het veld. Weer Denzel Hall. Marouane als het kan. En Banis van dichtbij. 0-3. Wat een start voor Feyenoord onder 19. Na 8 minuten spelen is het 0 tegen 3. Dan kan AZ wel een keer gevaarlijk worden. Bal blijft daar hangen. Valt uiteindelijk voor de voeten van Fedde de Jong. En is het 1 tegen 3. AZ probeert dan van achteruit op te bouwen. Maar Feyenoord zet daar goed druk. En het is uiteindelijk Splinter de Mooi die de bal kan omfutselen. Marouane als er kan krijgt die bal bij Shaik Touré. En dan is het alweer raak voor Feyenoord. 2 minuten na de 1 tegen 3 staat het alweer 1 tegen 4. Shaik Touré zet Feyenoord op een veilige voorsprong, zou je denken. Want daar komt AZ. AZ in de aanval. En AZ krijgt de bal hier op randje 16 meter. Uiteindelijk kan er geschoten worden en gescoord worden door Sulaiman Alouche. Maar dan zitten we al in de 70ste minuut als deze 2-4 valt. Een minuut later, corner voor AZ. Thijs Veldhuis de lucht in. En daar is de aansluitingstreffer. En dan zijn er dus nog 20 minuten te spelen. En staat het 3 tegen 4. Feyenoord raakt het dan helemaal kwijt. Gaat in zijn achteruit, moet gaan verdedigen. Doet dat met hand en tand, maar ook af en toe een tikkie onbeholpen. Zoals hier. Komt uiteindelijk de bal bij Sulaiman Alouche al goed voor een doelpunt. En nu goed voor de gelijkmaker. 4 minuten voor tijd. De tweede voor Alouche. En de 4-4. Terwijl Feyenoord na 8 minuten met 0-3 voorstond. En uiteindelijk in de tweede helft met 1-4. Wordt het dan nog erger? Kan het dan nog erger voor Feyenoord? Het antwoord is ja. Want deze bal van Sulaiman Alouche gaat er weer in. Het is 5 tegen 4. 4 minuten in de blessuretijd. Feyenoord verspeelt een ruime voorsprong en verliest bij AZ. Vond jij deze video leuk? Doe dan een duimpje omhoog en abonneer op het Feyenoord kanaal.